Nu, zaterdag 24 september, is het opnieuw tijd voor Repair Café Aalst. Wat is Repair Café? Een Repair Café, daar kan je terecht voor gratis herstel van je kapotte spullen, je pc, je elektro, je juwelen en textiel. Het eerste repair in september gaat dus door nu, zaterdag 24 september, in de kringwinkel Aalst. Het gaat van start van om 11 uur en duurt tot 4:30. Voor textiel en juwelen kan je terecht in de Vrijheidsstraat en voor herstel van klein elektro en pc's kan je terecht in Tragel 5. Meer info op www.teleshop-aalst.be. Tot dan! Gratis reclame voor jouw activiteit op de radio? Spreek gratis je eigen aankondiging voor je activiteit in op onze activiteitenlijn. Bel naar 053 599963 of surf voor meer info naar www.radiokatanga.be/activiteitenlijn.